Tros tot 6, de middagshow. In de studio, en ik vind het erg leuk dat ze hij zijn. En normaal zijn ze met minimaal 11 man, maar zoveel past er niet in op dit moment. Toch Prins de Rod van Sjaasberg. Yay! Door Nico, door John en door Jos. Mannen, schön dat er hij zit. Leuk dat er hij zit. En wat hadden toch een leuke slager gemaakt dit jaar. Dank je. Ben er alle drie even kunnen drieën, dan is dat het onderwerp waar de platen vergeten, hoor. Nee, precies. Hey, en in de finale van het LVK, derde keer is dat. 2007 voor de laatste keer 11e. Wat was er voor een verwachting? Wat ding er? Ja, wat had ze voor een verwachting? Dat werd heel moeilijk. In de krant stond vanmorgen dat het net veel zal worden met de Prins Rood. Maar ja, dat nummer voor natuurlijk net serieus wat in de krant staat. Zeker net... Al nog nooit gedaan, Nico. Nee, daarom. En we gaan nog een trainingskamp, hè. Dus, Oh ja? Wat werden in de bootcamp of wat gaat het werden? Met de burger. Vanavond. Vanavond gaat het gebeuren, ja. Oh, spannend. 10 uur verzamelen en of we nog geen slapen vanavond, dat is de vraag. In ieder geval vlekken voor de ogen. We moeten sportschoen metnemen, sportkleren metnemen, tent had ik al klaargezet. Kaffeapparaat. Dus kamperen de komende dagen. Ja. Hey mannen, even over de slager. Want de laatste jaren scoort de Prins Rood Sjaasberg, vind ik eigenlijk immer wel een leuk liedje. Wie is dit, de Ruk, dit jaar, de schöne Ruk, wie is dat tot stand gekomen? Wie is er schöne Ruk tot stand gekomen? Ja, wie is het short? Ja, eigenlijk door Guus Stijnen van Don Quixote. Van al vaker samen met Guus Stijnen liedjes geschreven. Of in principe is Guus degene die het liedje schreef. Mm-hmm. En we moeten dat natuurlijk vertalen naar het landgrafsdialect. Ja. Maar Guus is eigenlijk degene die het idee had. En daar borduren we dan op weer. Ik had het idee dat Guus wel een beetje hofleverancier is. Dit jaar ook wel weer van slagers, want hij schreef van mij, hoor. Dat klopt. Die had er volgens mij een stuk of 3 weer er in de finale zitten. Dus, dus is op zich netjes. En boet het LVK, wie is het gegangen op het OLCK in Landgraaf bijvoorbeeld? Jos, wie had het toch gegangen? Nou, ja, dat is eigenlijk heel goed gegaan. Ja? Maar dan waren we te laat op de bühne. En dan, met 4 keer laat op de bühne komen, dan hadden we een probleem. Ja, maar waarom worden we dan te laat op de bühne? Ja, ze deden ons allemaal deloos in op het laatste van de vuurstelling. En dan kun je dat net geregeld. Dan is de timing is verkeerd. Dan hadden die nog biosers het schoot verzorgd. Ja. En dan is het eigenlijk te laat voor te zingen. Oh. Maar eigenlijk is het nog ganz goed gegaan, Jos, op het OLCK. Ja, eigenlijk wel. Verand de landgraafslager gewonnen. Dat bedoel ik. Ja, alleen inderdaad, op een stukje uitvoering zijn voor hand voor net het OLCK compleet gewonnen. Choreografie, dat is misgegaan. De choreografie. Maar dat gaat vanaf met de burgemeester aan werken. Als we toch alle 3, zo hij dicht bij me zien zitten, zullen toch alle 3 lenige mannen? Dus dat moet toch eigenlijk graag geen probleem zien. Theoretisch moet het ook allemaal te doen zien. Nee, dat is ook zo. Alleen op de afstemmen, dat is moeilijker. Ja. We zijn ontzettend lenig, maar omdat tegelijkertijd en de coördinatie, dat stelt het vaak af. Er zit eigenlijk een team en toch niet gans het team. Nee. En de spreker van de Prinsenrood, dat is meestal John, hoor. Want wennig en heel moeilijk, Johnny, dan best wel degene die gas aan het geven is. Wie komt bijvoorbeeld, wie bekendgemaakt wordt dat er in de finale zat, er zat niks vermoedend in Schreperkruts, gewoon en het te drinken. Hè, want ja, het kon natuurlijk gebeuren. En wie ervaart ze dan, want dat weet ze dus niet, wanneer dat dan gebeurt, wanneer dat bekendgemaakt werd? Nou, het wordt natuurlijk op de middag wordt het heel tricky. Want ik hou toevallig het nummer van het meisje wat kon vertellen of we wel of niet durf worden naar het LVK. Steekpijn. Ik had hem al wat appjes gestuurd van hele landgraaf is maar 4 minuten. We bliezen en de bliezers wel lang wachten. Ja. Uiteindelijk natuurlijk net gedacht. Het is allemaal ludiek gebeurd, maar net gedacht dat het nog zou komen. Tot zijn laatste shot laten zien dat ze stongen bij het lager van de chef van Ooyen. Ja, en toen wordt snel duidelijk, toen ze bij Bergendal waren, toen wordt snel duidelijk dat ze naar de streep komen. Dus toen hadden we de hoofdprijs te pakken. Ja, en dan kreeg ze die enorme ontlading natuurlijk wel. Ja. Vooral als het Kings is, dan begint ze al te schreien. Ja. En als ze dan ook nog ziet wat het in de heng had, ja, dat is natuurlijk super. Fantastisch. Was super, ja. En eigenlijk, carnaval is natuurlijk ook een iets met cijfers. Hè? Vooral de 11. Het is nu 11 jaar geleden dat er de laatste keer erin stond, 2007. Ja. Dus theoretisch zou er goed geboerd moeten worden dit jaar. Ja, luister, kijk. De beste verzet op Prinsenrood. En we maken ieder jaar een nieuwe slager. Die we dan op het OLCK, PLK, daar schrijven we uiteraard in. We schrijven ook immer op het LVK in.
Alleen, ja, we zijn geen zanggroep, we zijn geen La Bamba, we zijn geen Cartouche, we zijn geen W-Dreiler van mijn nemen. Dat zijn de mannen van de gezelligheid eigenlijk. Precies, en voor ons is het gewoon hartstikke leuk als dat dan één keer in de zoveel tijd eens lukt om inderdaad in die LVK-finale te komen. Dat is gewoon fantastisch. Nou, in ieder geval, dan moet dat dan gaan we erop hopen dat het allemaal goed kunt. Dan de carnavals dinsdag, want de carnaval in Landgraaf is natuurlijk allemaal een feest, maar met name de grote optocht in dinsdag. Kan je wel wat vertellen over de wagen dit jaar? Wat er gaat doen? Ja, dan moet ik toch wel naar de zon kijken, want dat is onze man voor de wagen. De moelenmaker. Ik denk dat het een primeur was. Van vorig jaar de wagen vastgelegd en ik word Hugo gebeld. Dus dat was echt de primeur. Ja. Van, durft de firma niks. Had hier überhaupt in de wagen gereserveerd? Ik denk dat dat misschien de aanleiding werd voor onze nieuwe slager. Van, waar is er Prinsenwagen of zo gaat. Maar ik hoor in de titel vallen. Ik ga gezegd van, maak me niet gek. Nou, ik ga nog een aantal vuurrood ook goed genoeg zitten. Dus ik kon eraan werken. Dan ben ik toch vroeg dat ik maar wel goed met de voetbalclub mee gaat. Dus dat bedoel ik. Dan ik gedaan maar als president van de VV Schaasberg de 11 rood met. En via grond met een maand of 20 op dat Prinsenwagen klummen voor elk jaar. En dat is gewoon, ja, als ik een happening. Dat is altijd leuk om mee te maken. Is feest. We gaan nog een paar weken, kort seizoen. Maar ik begreep dus, dan moet nu alle hands aan dek. Jos, of voor dich. Daar had het net met kriegen er aan. Dat moet dus, dat werd dus nog even gas geven, denk ik toch? Ja, maar dat is allemaal niet erg. Je weet, binnen 14 dagen zijn we weer gedaan. Ja. En wat we nu mee maken, ja, dat mag ze maar misschien 2-3 keer met in zijn leven. En dan optocht is uiteraard de afsluiter. Ja. En dan hebben we weer een geweldig seizoen gehad. Ja, dat is inderdaad. Zou er, want goed, wie gezegd, de Prinsenwoord is niet compleet, zou er het aandurven met ik draaien om een klein stukje even het refrein van de Schöne Ruk te doen? Gewoon live. Tuurlijk. Prinsenwoord Schaasberg met de slager van 2018. En dan huurde hem nu, zo wie er hem nog nooit gehoord had. En waarschijnlijk ook nooit meer gaat huren. A cappella. Ja, a cappella. Ja, 3, 2, 1, go! Boah, wat hast du enge schöne Rück, zo'n schöne Rück, sieht me net zo duk. Ik vroeg Mich af nu het ich die Rück so zie. Wie schön musst du in Gottes Naam niet van vuren zie. Boah, wat hast du enge schöne Rück, nee, dat zal het niet allegge. Maar lot mich in Gottes Naam niet van vuren zie. toch eens. Alsjeblieft niet. Zo gaan worden. De Prinsenwoord van Schaasberg, man. Ik vond het fantastisch. Leuk dat er hij wordt. Ik wens je ook een hele fijne vastelovend. Wat er gaat doen, doe het alsjeblieft voorzichtig en voorkom ons zeker tegen. Wanneer dadelijk het pand verliet en ik zinnig voet lopen, dan denk ik bij mezelf, boah, wat had duren een schöne ruk. Nico, Jos, John, dankjewel. Dank je. Alsjeblieft.